Welcome Scorpionnetje. Het is de maand van februari, de maand van liefde. Eerste 2 weken is lucht. Eerste 2 laatste weken is water, de visseason. Geld is goed. Dat is goed voor jullie Scorpion om te weten. Dus de rod from fortune. And fortune is in your second house van geld, money, bank, financial institution. As you apply for financial help of je vraagt als je krijgt some sort of a financial help. Ja. Organization, institution gaat zorgen dat jullie Scorpion krijgt geld terug wat was niet aan jou uitgedeeld. Dat is goed. Dus je tweede huis zit lekker, oké? Butterfly. Sommige van jullie, de butterfly en de dragonfly come out when it comes up to relatie, vernieuwing, relatie, nieuwe relatie. Sommige van jullie gaat nou recognize dat relatie met ram moet je loslaten. Mensen gaan nou echt achterkomen dat een kreef is degene, een kreef en een leeuw stop. Steenbok en zijn kind in de rug. Een kreef en zijn leeuw was daar achter. De oneerlijk spelletje dat was aan de gang. Mensen nou recognize wat een kreef en een leeuw. Sommige van jullie komen achter dat een maag en een weeskal heb je in de rug gestopt. Niet genoeg liefde en sommige van jullie gaat scheiden van een stier en een tweeling. Young Scorpions komen achter dat een tweeling was alleen in een relatie met jou voor geld. Alleen geld. Geheim van een stier is nou boven water gekomen. Mensen recognize een heleboel dingen over een stier. En hoe een stier is en wat een stier heeft gedaan. Oké? Heleboel van jullie gaat scheiden van een stier. In je huis Scorpion, ik zie dat bescherming komt voor jullie Scorpion. Een heleboel geheim van een weeskal en een stier is nou boven water gekomen. Jonge Scorpion, je komt achter dat een weeskal was in je leven gestuurd door een stier. Een stierman is nou geen heleboel problemen. Een stierman hebben jullie Scorpion, Young Scorpion mensen documentatie aan een leer gegeven. Mensen nou recognize de speel en wat is gebeurd. Je wordt victorious, overkomt een problematische situatie op de workfloor. This is communicatie was duidelijk. Mensen recognize dat een leeuw en een kreef hebben een theft gecreëerd tegen jullie Scorpion en je moeder of vader. Dus als jullie Scorpion moeder of vader is een steenbok. Allebei moeder en vader is een steenbok. Mensen gaan recognize dat een leeuw en een kreef. Een leeuw en een kreef, deze zijn buitenlandse mensen hebben jou in je rug gestoken. Oké? Dus mensen gaan nou recognize dat deze leeuw en de kreef is degene dat hebben groot diefstal gecreëerd. Mensen nou, dus goed nieuws komt omdat je gaat even aan je moeder vertellen, omdat je moeder en vader je heel lange tijd kunnen niet vinden, kunnen niet bereiken. En een international corporation gaat nou recognize dat een leeuw en een kreef is degene dat blokkeert je van je moeder en je vader om te connecten met je moeder en je vader. En waarom is dat iemand een leeuw, de kreef hebben een leeuw je informatie gegeven om naar een land te reizen. Dus die hebben grote diefstal bij jullie gecreëerd. Dus mensen nou recognize dat en informatie komt uit dat een kreef en een leeuw het samengewerkt om een diefstal te creëren. En gebruik je documentatie en informatie naar een ander land te reizen. En had je data en informatie zitten gebruiken in Nederlands. Dus Young Scorpion, dat was naar Nederlands gekomen. En je was gestopt op de vliegveld. Een ram en een leeuw was hier achter. En zodra hebben ze je documentatie en informatie geaccess van in de Verenigde Staten, omdat je wil je data en informatie niet opgeven. Die denkt dat je hebt iets te verbergen. Nee, je wil gewoon beschermen van je familie.
En doordat je wil je familie beschermen, deze mensen wil per se je adres, voor wat voor reden, door nieuwsgierigheid. En nadat ze krijgen je adres, ze vertellen je dat je mag niet naar Nederland terug voor een jaar. En in de jaar hebben ze je data en informatie geaccess en geven het aan Leo in Nederland te komen. Het gebeurt 26 januari toen je ging terug naar de Verenigde Staten. Na je blijft in Nederland met je Nederlands moeder. Verkeers. Er is een gebeurtenis dat is gebeurd. En now the waarheid komt uit. En now mensen recognize dat een ram vrouw, dat werkt in je moeders bedrijf, had het al gepland. Omdat je moeder heb je afgezet op het vliegveld. Je wordt gestopt, je moeder heeft daar gestaan en zei, waarom ben je gestopt? 9 dagen in Nederland zonder visum. Je bent een American, ik ben je moeder, waarom ben je gestopt? En doordat die had al gepland om je adres in het buitenland te krijgen. Dames en heren, dit is een verschrikkelijk ding dat is gebeurd met een Stenbock vrouw en haar Scorpion kind. En dit gebeurt in 26 januari 2012. En het kind gaat terug naar de Verenigde Staten en wordt gestopt. Nou, dit is een 28-year-old kind, oké? En wordt gestopt. En het was een ramvrouw en een ramman had collaboreerd with a corrupt civil servant bij Schiphol te stop de vrouw kind. En de vrouw stond daar boven en zegt, waarom heb je mijn kind gestopt? Hij heeft niks fout gedaan. Het is 9 dagen, 3 maanden Nederlands, 3 maanden Amerika. We hebben waiver. Oké, en ik ben de moeder van hem. Dus waarom heb je het gestopt? Later pas, 2016, gaat de Scorpion, jullie vertellen je moeder dat, ja, ik mag niet terug voor een jaar van, en ik zeg, wie heeft dat aan jou verteld? Wat de mensen hebben gedaan is de Scorpion gestopt in 2012, access to data en informatie in de Verenigde Staten, en gebruik die kind data en informatie aan een leer te geven in Nederlands te komen, reizen naar Nederlands en in Nederlands te wonen. This is a corrupt civil servant dat heeft het gedaan. En dit is wat ik zeg tegen jullie. Nederlandse gaat deze dingen niet doen. Het is buitenlanders mensen dat hebben ze criminal intentie. Dat komen in Nederlands en wil ze aan de vrienden en kennis in Nederlands brengen. Niet op de directe manier en gebruik aan de mensen. Die vrouw, de Stenbock, hebben ze vrouw, de kind afgezet op de vliegveld. En daar zit te staan en ze zegt, ja, waarom is hij gestopt? Ik zeg, ik geef je data en informatie niet. Iedereen heeft recht om zijn bedrijf om te beschermen. En een ramvrouw in een bedrijf dat de Stenbock werkt, is degene dat vraagt corrupt civil servants de data en de informatie van het kind. En dit is een situatie, dames en heren. Deze vrouw is mentally disturbed. Oké? Het is een situatie waar mensen altijd hebben een opmerking over buitenlandse mensen. Maar mensen komen niet naar Nederland omdat ze hebben het slecht. Oké? Dat is iets wat mensen moeten realiseren. Oké? Veel mensen is zwaar, hebben een goed achtergrond. Oké? En dit is een situatie waar een jong ramvrouw en een jong ramman hebben haat. Want dit is een hard crime dat is gecreëerd tegen een Stenbock vrouw. En deze 2 mensen hebben een corruptie gecreëerd door de kind informatie. Omdat ze was gevraagd door een ramman, wat is je nummer, je adres in de Verenigde Staten? En hij zegt, nee, dit is mijn nummer, je kan me bellen. De kind moet prijzen bij de ramman huis de nacht van de 25 van januari 2012 gaan. Om de ramman te weten dat de kind gaat weg. En zodra de kind was op Schiphol, die heeft de kind gestopt. Voor wat voor reden? We hebben waiver. Als jij weet niet de regels tussen landen, moet je niet op je positie gaan werken. Oké? Omdat de kind was niet 30 dagen of over. En ook als hij 30 dagen over, zijn ouders en zijn biological mother, niet zijn adopted mother, zijn biological mother is een Nederlands citizen. Dus een heleboel mensen zitten op plek dat ze weet geen donders van. En ze gebruiken zijn macht om dingen te doen dat is niet door de bocht. Oké?
En dat is how ze komen aan een young Scorpion en dan geef de young Scorpion data en informatie aan een Scorpion koppel in de buitenlanden met een criminal Leo. Dat heeft een heleboel problemen in Nederland te komen over de kind. De vrouw-kind informatie om te gaan leveren. Het is fout, dames en heren. En dit is waar ik zeg corruptie. Corruptie is niet door Nederlandse mensen, maar door buitenlanders Nederlandse dat hebben criminal op the ground en intent om meer geld te verdienen. Als je werkt bij overheidsinstantie, je wordt niet goed betaald, dat is niet je probleem, maar je weet dat. Oké, je moet kiezen voor een private sector. Maar je gaat niet iemand data en informatie en mensenleven kapot maken omdat jij wil informatie over iemand kan krijgen. Het is niet als de Nederlandse staat en de Verenigde Staten weet wie de mensen zijn. Wat bemoei je daarmee? Oké? En sommige mensen is te nieuwsgierig. En door nieuwsgierig, deze situatie wordt een haat. Een crime van haat. Oké, omdat het een situatie waar, dames en heren, deze young Scorpion person data en informatie was gestolen door een Leo. Dat is in Nederlands gekomen onder de kindnaam. En de kind is nooit in Nederlands gewoon. De moeder, die biological moeder is een Nederlandse. Deze kind is niet in Nederlands gewoon. En in 2012 de kind was gestopt op Schiphol. Als mensen is niet van op de hoogte, je hebt een waiver van 90 dagen. Als een Nederlands burger, je kan in de Verenigde Staten voor 90 dagen, niet meer. Oké? En ook American kan in Nederlands voor 90 dagen niet meer. Als het is meer, je moet echt je visa en je permit kan opzoeken. Als jij de recht niet weet, moet je daar niet aan mensen data en informatie. Oké? Een kind of een American kind wil altijd blijven een American kind. En een heleboel mensen, ook als een kind is geboren in een ander land en heeft American ouders, ze blijven altijd een American citizen. En ik denk dat dat is een situatie waar mensen zit echt te creëren chaos over andere mensen. Je moet de waarheid en de kern van de waarheid weten voordat je gaat mensen informatie gaan access en even gaan bellen over criminaliteit. Jij bent de criminal. Oké? Dus als jij gaat iemand informatie access, iemand kan geboren in één land, maar je weet niet waar de fuck de ouders zijn van. Oké? En als jullie gaat even mensen zo behandelen. Dit is geen manier om mensen te behandelen. Obviously, there was a situation waar hier mensen nou recognize a fault that was created. And a fraud that was created. En iemand have a little hate crime dat zit te spelen. En dus Hamer Scorpion is nooit in Nederlands gewoon, is nou terechtgekomen in een situatie dat stress ze ouders uit en zo. En het is door een steerman. Deze steerman is haat. This is a hate crime. This is a problematic situatie dat was creëerd. Oké? En nou mensen gaan recognize dat die so-called personnel van een stemboek person is te ver gegaan. Omdat zij en een ramman hebben gevraagd een corrupt civil servant op Schiphol om een kind dat gaat terug naar Amerika om hem te stoppen en zijn data en informatie te krijgen. En zodra hebben ze de stemboekkind informatie. Oké? En weet je wat is zo grappig is dat mensen recognize, we hebben niks om te verbergen. We willen onze familie en onze achtergrond beschermd. Oké? Dus je hebt echt de adres gezien en de kost van de huis en de property dat we wonen aan. Oké? Dus dit is zo fout wat is gebeurd. Dit is een situatie waar niet iedere buitenlanders dat is in Nederland terechtgekomen komt van slechte afkomst. Niet iedereen. En sommige mensen willen gewoon zijn identiteit beschermd, omdat ze wil zijn familie beschermd. En deze ramvrouw en ramman is te ver gegaan. En een heleboel van jullie Scorpion recognize wat is gebeurd. Dus hier, een Leo family, heeft de Scorpion naam gebruikt en in Nederlands
binnenkomen en even huis in de Scorpion naam. En de Scorpion, je gebruikt die steenbokvrouw kindnaam en maakt misbruiken en creëert heel veel geld te verdienen onder de naam van de steenbokkind. Dat is nooit in Nederlands geregistreerd en gewoond. Het is fout. This is a fraud. And this is a crime of hate. Oké? Sommige mensen denken dat een spelletje is makkelijk. En je speelt een spelletje. En je krijgt dit en je krijgt dat. Wat bemoeien is zoiets als een postbodem kan even zeggen. Ja, ik weet niet. Van waar kom je vandaan uit Amerika? Ja, dat is niet. Je bent de postbodem. Zet de post in de deur. En toedeledokie. Bedankt voor je service. Mensen recognizen hoe ver moet ze over een lijn. En dit is een situatie dat ik zie gebruiken op de bedrijfsvloer. Oké. En dit is een situatie dat ook bij Molukkens. Ik zie dat ze kan belachelijk dingen bij de Molukkens. En ik zit daar één dag en ik zeg, als je wilt weten over Molukkens, er is een luchtmuseum in Arnhem. Ga even kijken. Dames en heren, in Nederland dus moeten samenleven. En ook dat mensen hebben Molukkens, hebben Antillen, hebben Suriname, hebben dit afkomst. We moeten respect voor elkaar tonen. Omdat ik vind dat wat is gebeurd met de Molukkens hier. En dat een andere persoon gaat even grapje gaan maken over Molukken. Een Molukken meisje dat zit op de tafel. Toen ik werkte. En die meisje, je ziet de tranen komen en ik moet daarin stappen en zeggen, als je wil weten over Molukken, ga naar die Openluchtmuseum in Arnhem. Eén ding is, dames en heren, als je gaat immigreren naar een land, je moet weten de histories van een land. En als mensen denken dat je kan krapje over andere mensen en zijn cultuur, je zit gewoon die mensen te belagen en verkleinen. Oké, niet iedereen kunnen in Nederlands geboren, maar het is een reden waar Nederlands als ze doorgeopend op naar buitenlandse mensen. En ik vind dat als buitenlander respect Nederlandse, de Nederlandse respect buitenlanders, daar is geen probleem. Maar als mensen gaan krapje maken over de land dat je bent van gekomen, het is niet goed. We zijn niet op de goede weg, dames en heren. En heerlijke, we moeten elkaar respect. Het maakt niet uit wat is je kleur, maar we moeten elkaar respecten. Oké? En als iemand wil zijn gegevens niet geven, ze hebben recht daarvoor, omdat ze beschermd is. Oké? Dus hier, ik zie dat de visgreep Scorpion gaat heleboel van jullie Scorpion helpen van wekens dat deze vrouw recognize door jullie Scorpion was behandeld op een foute manier. En ik zie soms soort van vergoeding komt voor sommige van jullie Scorpion van wekens door onrecht dat was creëerd bij Scorpion. Again, in de huis van geld, het is goed. Als we kijken, werk en woon, als jullie Scorpion gaat voor jezelf beginnen, het gaat best wel goed. Moeilijke probleem thuis. En vooral in de relatie thuis. Als dat was problematische situatie met je partner thuis. Het gaat goed komen, oké? En een positieve eind na some sort of a problematic situation dat u en je partner heeft gelopen, oké? Hier, mensen recognize dat de data en informatie van jullie Scorpion was gestolen. Mensen recognize dat jullie Scorpion gaat even je ouders even adviseren om te vertellen dat jouw data en informatie. Dus ik zie mensen recognize dat de Scorpion data en informatie was stolen. Een steenbokkind, dat is een Scorpion, data en informatie was gestolen door een Leo en een Kreef. Een Leo en een Kreef had gekopieerd een steenbok, vrouw, zon, informatie. Een Scorpion kind, informatie en verbruik ik om een Leo familie in Nederland te komen en mensen nou gaat het recognize dat this informatie was gestolen, oké? Succes en een nieuw start komt voor jullie Scorpion, omdat mensen recognize hoe je was slecht behandeld en excuses komt
for jullie, Scorpion. Then we see some sort of a good news come from your moeder. Eindelijk kom je in contact met je moeder. Mensen recognize dat een Leo en een Crave was degene dat blok je van de communicatie met je moeder. Een Leo en een Crave zat aan je moederfoon en je telefoon en had je geblokt. En je dacht dat je moeder zit je niet te communiceren. Je moeder heb je iedere zaterdag, iedere feestdagen probeer met jou contact te sturen een sms. En je weet dat je telefoon is niet veranderd. Maar ze weet dat het was geblokkeerd door een criminal organisatie. Maar je moeder stuur je een sms'je iedere dag voor de laatste van 2019, oké? Dus ik zie dat je denkt dat je moeder heb je verlaten en zo. Nee, je moeder is geblokkeerd. Ja? Je moeder en de familie van jou is geblokkeerd van je moeder vanwege criminal organization dat heeft mee te maken met Crave en Leo. Mensen now recognize that there was corruptie in authority. There was fraud and corruptie in authority. Een ongeluk. Ja. Corruptie in authority. Mensen nou komen achter dat een ramli of boodschappenman en een ram meisje heeft iets gedaan dat was niet door de bogen. En een groot onderzoek omdat die recognize hoe een waterman kunnen documenteren.